Bonjour! Het is nu ongeveer 1,5 maand geleden dat we zijn begonnen te stoken op hout in de caravan, in onze houtkachel. En nou ja, de laatste 2 weken is het toch wel aardig koud, dus dan stoken we volop. En dan zijn we toch wel erg geschrokken van hoeveel hout er doorheen gaat in de houtkachel. We dachten dat we al genoeg voorraad hadden voor de hele winter, maar het gaat wel heel snel hoor. Kijk, natuurlijk, hout is geen, hout wordt gezien als slecht voor het milieu, maar dat is natuurlijk niet zo. Want juist hout, een boom haalt CO2 uit de lucht en dan verbrand je het. En dan gaat de CO2 weer in de lucht. Maar als je diesel gebruikt, of olie, of petrolie, dan wordt het uit de grond gehaald. En dan voegt het CO2 toe aan de lucht, wat dus een broeikasgas is en waar al het klimaatgedoe over te doen is. Dus hout is op zich niet milieuvriendelijk. Alleen, je moet natuurlijk wel zorgen dat je hout blijft produceren. Kijk, want dit is denk ik voor ons nu. Nou, misschien dat we daar een 3/4 week mee doen. Ik zal even laten zien hoe het er nu bij staat met onze houtvoorraad. Ik laat eerst even een foto zien van hoe het eruit zag toen we begonnen met stoken. En dan nu laat ik je zien hoe het er nu bij staat. Dit is er nog over. Dat is niet veel, hè? En dat is in 1,5 maand stoken. De eerste 2 weken, nou 3 weken nog niet eens volop. Maar hier hebben we wel weer nieuw hout gelukkig. Er was een tak afgebroken van een boom, dus die zijn we nu aan het verzagen. En we zijn gewoon heel blij dat we toch heel veel bomen op ons terrein hebben staan. En dat ik een hakhoutproductiebosje aan het kweken ben. Maar ja, dat is natuurlijk voor de verre toekomst. Laten we daar even gaan kijken. Ja, zoals je ziet stelt dat nog niet veel voor. Dit is een berkenboompje, daar een berkenboompje. Er staat wat kastanje, wat es en ook wat acacia. Maar het grappige is dat nu ook in het weiland overal boompjes omhoog komen. Laten we daar eens kijken, want dat is denk ik, ja, vorig jaar zag ik dat ineens gebeuren. En die groeien eigenlijk veel harder. Hier komt gewoon een eik op. Nou, dat is denk ik binnen 2 jaar gebeurd. Hier nog een hele mooie. Jeetje. En hier heb ik wat essen staan, geloof ik. Die laat ik nu ook gewoon staan. Eerst was ik ze er allemaal uit aan het halen. Ja, het zijn er nu ook zoveel dat het gewoon niet kan. Hier weer. Even kijken. Oh ja. Dit is een es. Je ziet alleen maar een stammetje. Es. En hier ook. Moet kijken. Er zit al een aardig stammetje aan. Nou, het principe van een hakhoutbosje, of van hakhout, dus echt hout produceren voor je kachel, is dat je dus niet de hele boom rooit, maar alleen het bovenste deel eraf haalt. En dan komen er weer nieuwe takken aan. En omdat er al een mooi wortelstelsel in zit, groeit dat dus veel harder dan de oorspronkelijke stam die is gegroeid. Ik kan je daar wel iets van laten zien hoe dat werkt. Ja, je ziet bijna niks, maar dit was dus een fluweelboom die ik geplant had. En die was compleet aangevreten door een ree. Dus die oude tak is dood gegaan. Maar ja, het wortelstelsel was nog intact. En pats, er komt gelijk een hele nieuwe stammetje omhoog. En die is nou ja, een stuk hoger dan de oorspronkelijke. Die dus van het voorjaar helemaal is kapot gemaakt door een ree. Ik je nog een voorbeeld laten zien. Ja, er zitten hier dus inderdaad ook reeën die dan in het voorjaar de past en de knoppen opeten. Kijk, onze amandelboom. Gelukkig heeft die het gered. Dus daar moeten we nog wat op verzinnen. De afgelopen tijd is er ook best wel hier wat gebeurd. We hebben Honda, onze Duitse herder, moeten laten inslapen, helaas. 12 jaar geworden. En nou, van tevoren is het altijd een heel gedoe en verdrietig. Maar als het dan eenmaal gebeurd is, dan ben je gewoon blij voor de hond. En je mist hem natuurlijk heel erg. Maar ja, dat hoort erbij. Dat is een hele lieve hond. En Honda. Sander heeft een baan bij de zagerij. En daar kunnen we ook hout vandaan halen. Afvalhout. Want al het afvalhout van de zagerij wordt al tot open haardhout gehakt. Kijk, hier heb ik nog een mooi voorbeeld. Dit was een es, die heb ik afgezaagd.
En dan komen weer nieuwe takken op. Dus met een hakhoutproductiebosje zaag je hem dus. Ik weet eigenlijk niet of dit de juiste lengte is. Dit heb ik zomaar gedaan. Maar dan komen er dus nieuwe takken. En die groeien gewoon veel sneller dan de oorspronkelijke zaailing, zeg maar. Die vanuit een zaadje naar boven komt. Omdat die al een mooi wortelstelsel heeft. En dan produceer je dus sneller hout voor de houtkachel. Dan dat je gewoon bomen plant en ze dan helemaal eruit haalt met stronken al. En dan weer nieuwe bomen plant. Dus, nou ja. Het valt ons dus tegen hoeveel hout je gebruikt voor een houtkachel om het warm te stoken. Dan hebben wij nog maar een kleine caravan, die weliswaar niet goed geïsoleerd is. Inmiddels is de eerste sneeuw op de bergen gevallen. Ik denk niet dat je het goed kan zien op het filmpje. Maar er komen koude dagen aan. En nou, ik sta er echt versteld van dat er nog zoveel bomen staan overal. Dus dat betekent dat de natuur heel goed voor ons zorgt. En daar kunnen we natuurlijk zelf een handje aan bijdragen door zelf bomen te kweken. En niet bijvoorbeeld een 14 miljoen bomen om te hakken om daar windmolenspark neer te zetten. Dat is natuurlijk wel te naar de zee dragen. Dus als je een houtkachel hebt en je stookt erop, probeer ook een boompje ergens te plaatsen. Als je geen ruimte hebt, dan zeg dan dankjewel tegen de natuur. Want het is toch wel fantastisch dat het kan. Nou, dat was het voor vandaag. A plus!